braaf. Nou, kom jong. Net heel die voortplannen. Nou, mooi zitten. Dat is heel wies. Dat heb je zin. En dat heb je zin. Hey. Braaf, hè? Nou, net zo mal. Nou, goed. Nee. Nou, die hoen hebben niet een ei. Ik weet nog dat was jou, hè. Zo, die is bruin en die is blauw. Gewoon, daar zit een heel iets blauw pupiltje in. En dat komt uit een klap van een hinderhoorn. Toen stond een hinder op zadel, ja, dat duurde omgezeten. En toen sprong hij bij de achterpoort, want daar zit een meg. En toen dat hinder hem krijgt een pik, ja, hij krijgt niet eentje. Nou ja, maar dan moet je het even kwijt. Nou, als je krijgt als mij, dan heb je het hij in en ik in, dan heb je de jaren wat waar. Kom je? Jo, ik maar niet een eigen? Ja. Ja, ik heb wel 2 eigen. Maar als ik zou door, dan zou ik jong net staan. En jo, heb ik een klap van de hinderhoorn? Nee, dat is mijn ziekte kwam vroeger. Jarenmoeder. Jarenmoeder? Ja, jarenmoederziekte. Dat weer vroeger zijn, dan hing je van alles. No? Vroeger toen ik jongje weer, dan had ik een heel soort mooi maken als jongen. En dan kon ik het hinder aan, dan kon ik daar mijn verhaal kwijt. Hè? Een hinder die protesteert net. Die maakt geen onderscheid. Als je nog slecht bent, is het best. Een hinder maakt geen onderscheid. Hè? Dan kun je wel, ja, die neemt alles van je oren. No? En als er geen vijf tot vuur, als je van de wijn zet opreden. No? Doe alles van je. Als je goed op hun past, dan past zij goed op jou. Kijk, een heel soort treest in hinders. Een hinder werkt beter dan een psychiater. Ja? Ja. Dat heb ik zelf mooi maken, dus ik ben zelf wel bij een psychiater in Klucht West. Een hinder houdt meer, dat hij meer baat bij als je een kwartier bij de hinders praat, dan je nog jaren bij zijn man op een stoel zit. Dat klinkt net als een gemakkelijke jeugd. Nee, maar dat zeg ik net honger vroeger. Maar dan vind je dat is voorbij. Hè? Je hoort net weten wat er juist in de krant staat, maar weten wat er morgen in komt. Hè? Hij heeft volle meer om. Van net. Dit is een boltje. Zo. Dus het tilt hier op voor een naailip. Ja, zij gaat het heel hard, hè? Mag ik even je mond daar? Ik wil je meer alle hartelijk welkom heten bij Jacob en Nicky. Bedankt voor de uitnodiging dat wij hier komen mooien. We zijn hier vanwege de geboorte van Wabe. Er werd een paar maand lint. En daarom zijn wij hier om een poppenslokje. Ik wil hem even een bedrag Jan namens de Heren Kraamclub. Bedankt. Zo, een mooie zandbak voor u, zie ik in Gruttermeer. Nou, oké. Als bij ons op de buurt een baby geboren is, dan gaan we net alleen naar de vrouw erheen op crème zitten, maar de man niet, want wij vinden dat wij er lekker volle werk voor doen. Dus dan mogen wij er ook wel een feestje van houden. Daarom ben wij hier bij me geworden. Jelle, penningmeester, heeft nou nog nice? Ja, dat plastic, dat verzamelen we dan zo nou en dan in. Dat kan je bij mij brengen. En vriend die heeft dat 50 euro opbracht. Maar ja, toen weer direct wat skiën, dat heb ik zelf houden. Maar als het van hier een beetje mooi zit, dan bloot er misschien wel 50 euro voor en dan, dan kan dat ook in de pad. Nou, dat is het voorzitter. Super, bedankt dat jij het doet. Ja. Nou, dan leeft het eerst aan en dan gaan we gezellig even een biertje drinken en dan zien we op de dag van die jongen weg. Poppenslok.
Wij zijn mooi 51ste hier bezig. Dus het is wel een succes. Ja, dat is geweldig. We hebben nu, dit is de fjouwer en jongen, het is de baby die we bedrinken in die 51 jaar. Dus het is echt een traditie. Ja, zeker. En hebben wij niks, dan proberen we zelf een feestje te organiseren, want wij vinden het gewoon uniek om bij elkaar te wezen. En het is de enige, hè? Ja. De enige club. Van, Nederland. dat is wel heel apart, hè? Ja, dit is heel apart. Maar Herencream Club, maar wij de echte enige officiële. Wat zou nou het verschil wezen tussen een herenkraamclub en een vrouwenkraamclub? Nou, die man die haalt die volle serieuze praat.